Ik ben Clara, ik ben net oma geworden. Ik ben op het moment de beheerder van Roos In. Ik beheer dus de kas en ik doe boodschappen en ik hou de voorraad bij en ook de keuken, degene die in de keuken staat. Omdat ik dan in de bar sta, heb ik een speciaal iemand die in de keuken staat. Die begeleid ik dan ook bij wat we nodig hebben voor een dag. Ik ben hier in Bonaire sinds 2016. Ik woonde altijd in Nederland. Ik heb 40 jaar in Nederland gewoond. Toen ik 12 was, zijn we verhuisd met mijn ouders. En ik heb daar altijd gewoond. In 1991 ben ik teruggekomen. 3 jaar hier gewoond, toen ben ik weer teruggegaan. En in 2016 heb ik besloten, het was gewoon een gevoel ineens dat ik hier moet zijn. En toen ben ik hier teruggekomen. En ben ik bij mijn nicht komen wonen. Die is de eigenaar van Roos In. En ze had wat hulp nodig, ze kon wat hulp gebruiken. Ben ik haar gaan helpen in de bar. En het is superleuk. Elke dag anders hier. En zo ben ik hier terechtgekomen eigenlijk. En ik werk hier nu, sinds dat ik hier ben, werk ik hier. Mevrouw. Hallo. Buon tardi, buon tardi. Mevrouw. Kijken. Nog groeiende okensplantjes. Spinazie, hè? En je hebt ook spinazie. Ja, Die zijn nog jong. Ja, echt. Kijk, deze zijn gevormd. Ik heb een periode alleen maar veganistisch eten gegeten, alleen maar plantaardig. En van daaruit, toen ik dat deed, heb ik voor mezelf meer het gevoel gekregen dat ik van meer natuurlijke dingen hou. En eigenlijk ben ik ook zo opgevoed. Ik ben helemaal biologisch opgevoed. Alles wat we aten toen ik klein was, was van het land. Mijn vader die had altijd 2 varkens, die deed hij zelf voeden en dan slachten als het zover was. We hadden ook geiten en schapen en mijn vader die slachtte ook de geit en mijn moeder deed de kippen zelf slachten. En, dus ik ben helemaal biologisch opgevoed. En dat wil ik dan nu weer een beetje, dat ben ik nu weer een beetje in mijn eten terug gaan brengen. Dus zoveel, en dat is hier ook op Bonaire. Dus alles van hier is biologisch. Mijn eerste herinnering aan koken was toen dat was wel in Nederland. Toen was mijn oma overleden en mijn moeder die kwam dan in Bonaire voor de begrafenis. En ik bleef thuis, ik was de oudste meisje. Ik heb wel een oudere broer, maar ik was de oudste meisje. Dus koken was dan mijn taak, zeg maar. Of ik wilde dat toen heel graag voor mijn broer en mijn zusjes doen en voor mijn vader die achter was gebleven met ons. En ik ging kip koken. Mijn moeder kookte altijd kip. Of die maakte altijd kip en ik denk dat kan ik ook. Er was een hele kip, die moest ik dan in stukken hakken. Dat vond ik heel erg een raar gevoel, dat die kip dan in stukken hakken. En die was dan niet helemaal gaar gekookt ook, want ik denk de kip is zo gekookt, maar dat was dus niet zo. Maar uiteindelijk was dat wel een leuke ervaring. Wat ik daarvan geleerd heb is dat ik kip gewoon langer moet laten koken. Tada!